Het seizoen waard juist afsletten met het Nederlands kampioenschap Belslied Jijen. Maar op duizend bezoekers waard ook dit evenement goed bezocht. Een bekroning van een poer best seizoen, zo vindt directeur Johan van der Kooi. Ja, we gaan een prachtig seizoen hebben. We zijn natuurlijk heel betiert begonnen. We zijn in juni, wat is er alweer in. Je zult zeggen, het is een wintersport, maar wij zijn er in juni alweer. Hier alles te krijgen, maar dat die af nog wat verbouwen weer. Dus wij hier voor de toppers, het is er alweer in lezen. Dus we hebben een heel lang seizoen eruit. Wij trokken ook een heel best seizoen weer. De verbouwing van Tialf op het Jereveen zorgde voor een extra taststream van bezoekers. En zorgde direct voor dat retri-toppers naar Ljout kwamen. Maar dat is nou weer oer. Nee, ik denk net dat die nog wegkomen. Tialf is nog helemaal klaar. Fantastische topsportlocatie. En een topsport dat je hebt op een topsportlocatie. Dit is vooral een breedte sportlocatie. Dus ik denk dat die toppers nou lekker weer en goed trainen kunnen op Tialf. In het voor was toch dat de nieuwe ijshal in Ljout een soort mensen bij Tialf wijloeken zoeken. Nevens van der Kooi versterken ze elkaar likwijls. Wat we heel erg met Tialf proberen is meer mensen op een race. Dat lukt dus ook heel goed. Bijvoorbeeld met schoolrijdrijden hebben we echt forse groei te pakken. We hebben in Friesland meer mensen op een race gehad. En dan profiteert zowel Ljout als Tialf daarvan.